Het roept hartstikke lekker, dus ik ga er nog zin. Wij gaan chili con carne haven maken en de Ben die gaat pannenkoeken maken en nog een appeltaart. Spaghetti schotel. Een Mexicaanse bonenschotel. Pasta salade. Lasagne. Een oorlogstaart. Een burgerbol. Lange vingers met gustardpudding, puddingsaus, meelkoekjes, gustardpudding en dan wat met puddingsaus. Ja, dat was smikkel en smullen. Wat ga je mij nou? Een verrassing. Ik heb soep mee, ik heb sla mee, ik heb mijn man mee en mijn twee ben mee. Ik weet net wat erin zit. Nee, dat had het vrouwtje maken, hè? De familie de verrassing. Hitte bliksem. Heerlijke bitterkoekjepudding. Pasta met broccoli en salm. Mijn slagremmen. Dit is gewoon samenvat. Eigen iets. De restjes uit de koelkast van Gerbrig. Wat hast u mij nou? Ik heb echte zoekenballen, mooi echte boete zelfs. Heerlijk. Zo, dit zijn waardbeentjes. Echte waardbeentjes. En is het lekker? Ja, hast je nooit hoor? Dit is goed eten, jong. Mooi dat je van alles wat krijgt. Hè? Een beetje van dit en een beetje van dat. En wat mijn vrouw maken had, ze klein wel altijd wel. Maar dit is even van de andere kant.